Morgen is er weer een persconferentie. Ga je ook zien? Nee, ik net. Nee. En waarom net? Nou, ik hou me daar net zo op mee bezig. Nee. Altijd benieuwd. Ja? Ja. En wat ben jouw verwachtingen? Ik denk dat ze de maatregelen aanscherpen. Ik denk dat ze wel weer met meer afstand komen. Meer afstand houden, meer thuiswerken. Zoiets denk ik. Ik ben bang dat we weer afstand houden moeten. En hier en daar ook wel het mondkapje weer op. En dat vind ik net zo leuk, want ik is net laatje. Ja, of oral meten we meer, we waarom. Maar ik werk hier op een school en dan denk ik, ja, hoe doen we dat dan? Maar als de leerlingen dan weer in oral meten krijgen, dan lijkt het me heel erg moeilijk. Ja, de oral meter weer in stand houden en de moelkapjes heel goed. Ik weer op. Nou ja, het bevalt me eigenlijk niet. Waarom net? Nou ja, ik dacht, we gaan ook krijg die coronaregels wat bij ze binnen geen mondkapje niks. En normaal wel nog weer waarschijnlijk mondkapje en alles. En denk je dat een soort mensen naar luisteren gaan? Want ja, we zijn natuurlijk wel wat meer vrijheid wend. Steeds minder mensen luisteren, maar ik hoop wel dat ze er gevolgen gaan geven. Ik hoop het wel, ja. En mensen zijn natuurlijk nou wel veel vrijheid gewend. Maar ik hoop wel dat mensen zich daar weer meer bewust van worden. En dat het toch wel even goed is om dat weer te gaan doen. Ja. Nou, het is wat een hoopje. Het hoeft, ik vind zelf net prettig die mondkapjes op. Maar ja, ik denk dat we geen keuze hebben. Misschien wel. Misschien jou ze daar wel gehoor aan, maar er zijn ook al instanties die, die hadden de brui aan wat dat belangt. Ja, ze haat nou ook erover om misschien een coronabewijs op een werkvlieg in te vieren. Wat vinden jullie daarvan? Ik vind het op zich net verkeerd, maar dat is makkelijk natuurlijk. Ik ben gevaccineerd, dus dan is het een wat makkelijker antwoord, denk ik. Maar ja, ik vind het al eerst zat dubbel. Het is net makkelijk. Als mensen die daarover beslissen moeten, dat ik wil net graag in hun school staan. Ja, maar waarom doen ze het net van? Dat ben juist degene die geen vaccinatie hebben willen natuurlijk. En verder is geen probleem. En dat ze elke dag testen moeten, dat is echt niet zo'n pretje. Dat vind ik echt een stap te ver gaan. Ja. Als je gewoon klachten hebt, blijf thuis. En anders dan ga je naar je werk of je werkt thuis. Maar voor een corona-app naar je werk, nee, daar ben ik niet voor. Ja, vind ik eigenlijk wel een slechte zaak. Ja, het is toch iets van een bepaalde vrijheid wat dan eigenlijk net met mij. Ja, dus dat het die eigenlijk wel verplicht wordt. Ja, dat is misschien wel een goede zaak. Want dan zetten we die mensen echt een beetje in nauw die er tussen kunnen terugzien. Persoonlijk wordt dat voor mij net, want het is geen verplichting. En dan ga je toch weer meer naar het verplichte karakter toe. En ik denk net dat dat goed is. Ik heb zelf wel QR-code, dus ja, het maakt me niet zoveel uit. Maar ja, voor mij die geen QR-code hebben, ja, dat is natuurlijk wel minder dan. Dan moet iedereen zijn eigen keuze blijven. Net dat hij in die verplichting kan van, nou ja, we jou die, als je geen QR-code hebt, dan krijg je niet alleen. Of maar als je net komen, of ja, mijn QR-code is ik helemaal niet besmetten. Dus ik vind dat, dat vind ik wat te vier gaan, ja, absoluut.